We gaan nu terug naar 1963. Toen presenteerde Godfried Bomans het Grand Gala du Disque. En iedereen die een televisie had, die zat voor zijn toestel. Het was inderdaad stil op straat. Martine Bijl blikt terug op deze unieke uitzending, waarin onder andere Wim Sonneveld, Corrie Brokke en Marlene Dietrich optraden. Dag mevrouw. Dag meneer. Hallo Nico. Aardig geweest. Net zo'n juffrouw in het rapportel. Duw er in de hemel. Zonder liefde, lange liefde, brandt me nacht. Mijn ideaal, mijn ideaal. En ik zie een hinder lopen. Dag, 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 dag. Die nu van me houdt, zou weggaan door de lanen. Ergens langs liefdeslanen staat de boom van minnepijn, met takken die van binnen zijn gevuld met zilveren tranen. De bladeren zijn van stil verdriet en liefdesrode wijn. Bloem, de oude treurwilg is het niet, het is de minnepijn. Een liefde kan niet blijven en langzaam trekt ze soms voorbij. Een lichte bries die zingt in mij van sparren en olijven, van bossen en rivieren breed, van Donau en van Rijn. Stroom, en met die bries waait al het leed weg naar de minnepijn. Er kwam een prins die troostte met wijn mijn dorsten leste, maar wat er kwam van het oosten verdween weer naar het westen, verwaaiend met de avondwind nu ik van schone schijn droom. Naar waar je liefdestranen vindt, daar bij de minnepijn. Wanneer hij die nu van me houdt zou weggaan door de lanen, dan bracht ik al mijn tranen naar ginder, naar dat woud, waar ik dan dronken van verdriet, van liefdesrode wijn. Bloem, mijn mooiste dromen achterliet, daar bij de minnepijn. Goedenavond. Ja, nou, dat fragmentje hoort natuurlijk echt niet thuis in dit programma, want het was heus niet stil op straat toen ik dat deed. Maar het is toch wel goed om even naar jezelf te kijken voordat je je, ja, wellicht een beetje vrolijk gaat zitten maken over ouderwetse fragmenten van anderen. Hoewel, waar het dit programma betreft, is er toch wel een heel goed en bruikbaar cliché voorhanden. En dat zal ik dan maar uitspreken ook. En dat is: kwaliteit is tijdloos. U gaat kijken naar een paar fragmenten van het Grand Gala du Disque, dat legendarische Grand Gala du Disque van 1963. En ja, de persoonlijkheid van Marlene Dietrich, de stem van Corrie Brokke, Frater Venantius van Wim Sonneveld en die broze François Hardy met dat mooie liedje. Daar is allemaal nog steeds niks mis mee en het is nog heel erg leuk om naar te kijken, echt waar. De Edisons werden die avond uitgereikt door Godfried Bomans. En ja, nou, ik vind niet dat hij het zo heel erg vriendelijk deed. Het was natuurlijk wel, iedereen was erg onder de indruk dat de grote schrijver die taak op zich wilde nemen. En het was ook wel bijzonder. Hè? Ik zie het W.F. Hermans nog niet doen. Hooguit Maarten het Hart met een mooie avondjurk aan. Maar ja, Bomans deed het dan wel, maar hij wilde zich toch ook wel graag een beetje verheffen boven al dat amusementsgefriemel. En dat deed hij soms een tikje ten koste van de feestvarkens van die avond, de Edison-winnaars.
Bijvoorbeeld van Corrie Brokken. Nou komen we aan de eerste die er wel is. Het zijn er bij elkaar zeven, dat is Corrie Brokken. Is die er? U hebt haar die trap zien afkomen en dat doet u nooit na. Dat is nou de combinatie van gratie en majesteit. En dat is het geheim van Corrie Brokken. En ze is bekroond dan ook in de sector Nederlands vocaal. En in het bijzonder voor het lied Mijn Ideaal. Ik heb altijd gedacht wat dat zou wezen en nu weet ik het. Ik heb het juryrapport gelezen wat hier ligt. Niet helemaal hoor, maar daar stond in dat u de enige echte Nederlandse vedette bent. Oh. Nou, dames en heren, hou ik niet van halve maatregelen. Ik heb dat dus opgezocht, vedette. Bij Koenen en ik vond toen verkoopster. En vind ik het zo leuk dat Corrie Brokken na sluitingstijd dat nog allemaal. Maar Corrie Brokken, dit is maar een grapje, niet zo erg leuk. Maar kijk, een vedette is dus. Weet u wat het is? Marlene Dietrich, geloof ik. Dat is een subliem antwoord. Ja, het is iemand die haar charme over het voetlicht brengt, zo dat de zaal wel moet capituleren. Dat is een vondst van mij. Ik kijk nog alles naar u. Ik neem me altijd voor om niet om te vallen. En na 3 minuten lig ik weer plat. Hoe doet u dat nou? Hoe doet u dat? Weet u zelf hoe u dat doet? Waarom moet ik het voordoen of zo? Nee, ik hoop zo dat u het niet weet. Want kijk, als u het weet, is het uit. Het is juist de onbewustheid van uw charme die uw charme is. Dus u moet er nooit achter zien te komen, begrijpt u wel? Het is. En mijn moeder zei altijd, ik herinner me dat nog heel goed. Als er iets gebeurde wat helemaal ging mislukken, dan zei ze, dat wordt Brokken. Nou, ze had ongelijk. Het is goed gegaan, het gaat steeds beter. En nu hebt u een Edison. Ja, die Edison heeft het licht uitgevonden. En u verspreidt het. Even kijken. Nou te laat, maar ik had eraan moeten toevoegen. Ik heb de statuten even nagekeken dat wanneer je zo'n prijs krijgt, dat je dan degene die dat uitreikt, kust. Vreselijk jammer, maar ik zeg het voor de volgende. Ik zeg het niet in mijn belang, ik wil gewoon de statuten volgen. Hè. Zo stoer en zo sportief, je had me zo onstuimig lief. Je kuste mij zo resoluut, ja af en toe een beetje bruut. Je had zo'n echt piratenbloed, zo'n ongetemde overmoed. Nu ben je je sportiviteit en al je wilde haren kwijt. Mijn
ridder van het eerste uur. Jouw slank figuur werd op den duur het welgedane proza van de goedgeslaagde zakenman. En jij hebt niets waarin een vrouw nog poëzie ontdekken zou. En toch was jij die eerste maal, mijn ideaal, mijn ideaal. Eens was je geestig en ad rem, nu praat je enkel van tantiem. Thuis maak je ruzie om een cent, maar in je club de vlotte vent. Daar komen vrienden naar je zin, met net zo'n dubbele onderkin. En de allures heb je nog, maar voor de spiegel ben je toch, ondanks je brani en bravoure, een Jean-Premier op zijn retour. Kom naar huis toe elke dag, een moederman vol zelfbeklag. Geeft een lauwe kus uit sleur, jij eens mijn vurige charmeur. Mijn Cyrano de Bergerac, wens dat ik flensjes voor een bak. Wat werd je burgerlijk banaal, mijn ideaal. Zo ijdel als een paal en sloof je uit voor elke vrouw. Je hebt een permanent complex, of jij nog meetelt met je seks. Je cultiveert je dunne haar en parfumeert het veel te zwaar. Dan speel je tennis en je flirt, totdat je kou valt in je shirt. Dan breng je bloemen voor me mee. Ik geef jou kamillethee. En toch, als ik je dan zo zie, zo stil en vol melancholie, dan voel ik soms een ogenblik dat jij alleen bent, net als ik. Is die hulpeloze man die toch mijn zorg niet missen kan, mij nog het liefst van allemaal, mijn ideaal. Willem Duis zei altijd, Corrie Brokke is de beste zangeres van Nederland. En nou vond Willem Duis wel eens vaker een zangeres de beste van Nederland. Ja, dat kwam zo wel eens uit, hè. Maar als je nou dit fragment toch weer ziet en beluistert, dan is die stem nog steeds prachtig. En dat liedje is eigenlijk ook helemaal niet gedateerd. Nou, en toen kwam Wim Sonneveld, die kreeg ook een Edison. En iedereen was een beetje benieuwd wat zich zou afspelen tussen Bomans en Sonneveld. Sonneveld toch ook niet de eerste de beste en bepaald niet op zijn mondje gevallen. Maar ja, er gebeurde eigenlijk niet zo heel veel. Bomans wist natuurlijk best wie hij voor zich had, dus hij hield zich wijselijk in. En Sonneveld was toch een klein beetje onder de indruk, zo lijkt het wel. Maar zijn optreden werd het absolute hoogtepunt van dat Gran Cala du Disque. Ja. Vorig jaar hebt u het zelf gedaan, meneer Sonneveld. U bent toen een beetje schalks geweest. Hè? Daarom doe ik het nou, om dat weer goed te maken. Meneer Sonneveld, u hebt een heerlijke naam, dat wil ik ook even opmerken. Wim is natuurlijk gewoon. Zoveel Wims met Sonneveld. Dat is prachtig toepasselijk op u. U schijnt licht over een veld, Nederlandse polders, die wat grauw zijn. En dat is een gave, daar moet u niet hoogmoedig worden. Net zo eenvoudig blijven als ik, maar u hebt intussen een kasteel gekocht in Zuid-Frankrijk. Ik heb er zelf 5. Nou, vind ik het eigenlijk jammer dat u naar Zuid-Frankrijk bent gegaan. Ik begrijp wel waarom. Het is hier voor een man als u, die eigenlijk gallisch is, lichtvoetig, mousserend, is het moeilijk uit te houden. U hebt een Latijnse geest en u zit hier onder die lage wolken. En ik begrijp dat u naar beneden bent afgezakt.
En ik vind het ook goed dat u daar uw accu oplaadt, als u mij goed begrijpt, dat u hier moet schijnen. Begrijpt u wel? Hier moet uw zon zijn. Ginds mocht u opladen. Wilt u dat doen? Heel graag. Vindt u nou genoeg, ja? Ja, ik vind het best wel. Ja? Ik vind het zelfs heel goed. Nu. Ik heb u eigenlijk erg prezen en dat heb ik ook werkelijk gemeend. Nu mis ik er één. Ziet u dat? Want er komt nog Marlene Dietrich. Nou, zal ik de mijne dan maar geven. Kijk. Dankjewel. Hè. Strand, lekker lui in het zand, zo heerlijk rustig, met je hoed heel gracieus op de punt van je neus. Zo heerlijk rustig, er kwam een bootje over zee, dat nam al je misère mee, en je ligt heel alleen, alles is om je heen. Zo heerlijk rustig, er klinkt een mondharmonica, die speelt do re mi fa sol la, tralali tralala. Zo heerlijk rustig, yeah yeah, en een deuntje ontstaat in dezelfde maat. Zo heerlijk rustig, het heeft een heel eigen taal en het klinkt allemaal zo heerlijk rustig. De man met de mondharmonica, de kinderen met hun pa en ma, en de golven op zee deinen rustigjes mee. Zo heerlijk rustig en in de lucht, daar drijven al wat witte wolkjes in het blauw. Niet te gauw, niet te gauw, maar heerlijk rustig, yeah, yeah. En heel stil, heel tevreden, al de zon in de zee. Zo heerlijk rustig. Zet de zee en het strand in een laaiende brand. Zo heerlijk rustig en plotseling zwijgt de muzikant. De kinderen zitten hand in hand. Slechts de zee ruist nog voort, dat is al wat je hoort. Zo heerlijk rustig, de mensen blijven in. Voordat ze weer naar huis toe gaan en ze zuchten voldaan. Wat was dat rustig, yeah, yeah. He, dat is eruit. Weet u, ik vind eigenlijk, ik heb nou wel die Edison gekregen voor dit liedje, maar ik geloof toch echt wel dat de begeleiding 50% van je succes is. En daarom wou ik maar zeggen dat Dolf van der Linden ook een klein beetje mijn Edison toekomt. Dolf? Even de bril op doen, dan kan ik beter zien, ziet u. Mag ik me even aan u voorstellen? Ik ben de zingende frater uit Limburg. U zult zich allemaal afvragen hoe het zo gekomen is, maar het kwam zo. Ik trad eens op, in de refter, op een feestje van frater Victor.
Ja, ik had een liedje gemaakt over soep gemaakt van een boa constrictor. En frater Bernulfus zei, verdulle me, financiën, je hebt talent, man. En frater superieur die zei, verdulle me, financiën, je moet bij een band, man. En zo is het gekomen. Ja, ik zit hier namelijk in een kleedkamer, ziet u, met een paar lieken. Ze hadden me niet zo in de gaten en toen zei ze ineens, hé, die halve zachtje daar in de hoek, die lacht niet om ons, hè. Want ze vertelde moppen, toen zei ik, nou, die halve zachtje in de hoek, die kan zich niet permitteren om uw moppen te lachen, zei ik. Afijn, ik zat even alleen in de kleedkamer, toen hoorde ik naast me in de kleedkamer altijd maar zeggen, hoe zien alle bloemen toch, hoe zien ze gebleven, hè? Ik dacht, dat is vast een meisje uit onze streek, dacht ik. Ik ging erheen, ik klopte aan en toen zei er iemand, what do you want? Ik zeg, ik want niks, maar u bent uw bloemen kwijt, kan ik even helpen zoeken, zeker? Toen zei ze, wie ben u? Ik zeg, ik ben frater Venantius. Toen zegt ze, dan zijn we collega's. Verdulle me, zei ze, dan zijn we collega's. Kom even binnen. Nou, zeg, wat is ze mooi, ook van dichtbij, hè? Oh, zeg, ik werd er helemaal warm van, hè? Ja, je bent dan wel frater, hè, maar je bent toch niet van beton, hè? Afijn, ze zei, hoe heet u eigenlijk? Ik zeg, ik heet frater Venantius, maar in het leven heet ik Sheng. Dan zegt ze, nou, dan zal ik maar Sheng zeggen, hè? Zeg jij tegen mij maar grootje, zei ze. Ik zeg, als u zich moet verkleden, moet u het wel zeggen, hoor. Want dan zet ik even de bril af, hè? Ze zegt, Sheng, moet jij niet verkleden? Ik zeg, ik ben altijd al verkleed, zei. En zo zing ik mijn weesjes voor iedereen die het maar horen wil, hè? Daar gaan we dan. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven van je amen en je gloria, joegé. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven, anders zeg er het leven nog niet. Ik ben frater Venantius uit Schin op Geul. Beter bekend als de zingende frater. Niet te verwarren met die andere artiest uit Ubach over Worms. Dat is de pratende pater. En dan heeft nog, schijnt het in Schimmert, de brullende broeder. En in Herkenraad, de kroenende waardemoeder. En als ik me niet vergis in Zusteren, de twee zuchtende zusteren. Maar ik neem aan dat u me daar niet mee verwart, verschoning dus. Maar het moest me even van het hart, hè. Ik zing al mijn liedjes en mijn weesjes over al het mooie en het schoon in de natuur. Alleen niet over de meisjes. Maar dat komt nog wel, zeggen ze bij ons in de kloosterfamilie. Ja, na het concilie. Ach, weet ik veel, zeggen ze bij ons in Schin op Geul. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven van je amen en je gloria, joegie. Zeg maar ja tegen het leven, ja tegen het leven, anders zeg er het leven nog niet. Zeg, als u mee wil zingen, graag hoor. We zitten nou toch zo gezellig ecumenisch onder elkaar, nietwaar? Ja, moet je nog een puul, zeggen ze bij ons in Schin op Geul. Ziet de lelies lustig dromen, ziet hoe het dartel beetje doet. Tegen het hert der jacht ontkomen, schittert in de zonnegloed. Laat de alleluia.
Julia's dromen in het helwit avondrood. Zie de maan scheen door de bomen, o, al zeeën zo groot. Ja, tegen het lieve, ja, tegen het lieve van je amen en je gloren, ja, joegie. Zeg maar ja, tegen het lieve, ja, tegen het lieve, anders zeg je het lieve nog niet. U hoort het wel, hè, beestjes die de mensen pakken. En die ze iets meegeven voor een ongeluk en ongemakken. Zeg, ik heb een heel aardige wiets voor u, hebben jullie gehoord? Die pastoor die bij de bisschop moest komen. De pastoor beefde zo, hè? Die bibberde zo. Hè? Toen zei de bisschop, die zegt tegen de pastoor, zeg luister eens even, drink je soms veel? Toen zegt de pastoor, nou monseigneur, dat valt nogal mee, het meeste gaat er overheen. Laat een lied uw hart doordrinken en uw dag verliest zijn steen. Sekels blinken, sekels klinken, vliegen als een schaduw heen. Niets te mokken, niets te maren, niets te druilen van verdriet. Uren, dagen, maanden, jaren, mist men 1, 2 pruimpjes niet. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve van je amen en je glorie, ja joegie. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zeg je het lieve nog niet. Wacht even hoor. Ik moet even de bril afnemen. De bril beslaat altijd als ik succes heb, hè. Zo, daar zijn we weer, hè. Ja, ja. Ik heb nog een hele aarde voor u, zeg. Een pater Dominicaan en een pater Jezuïet, die zitten samen te eten, hè. Die hebben ieder op hun bord een kippetje. Oh, neem me niet kwalijk, een haantje. En fijn, de pater Jezuïet wordt even weggeroepen voor de bieg, hè. En hij komt terug en hij ziet dat zijn haantje verdwenen is, hè. Toen zegt hij tegen de pater Dominicaan, ik zie dat mijn haantje is ingetreden in de orde der Dominicanen. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, met je amen en je gloria, ja, je heen. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zegt er het lieve nog niet. Toen dit Drangelaar werd uitgezonden, toen was ik een jaar of 15. Dus ik kan me enig jeugdsentiment wel permitteren. Nou, daar komt het hoor. Françoise Hardy was mijn idool. Ik vond hem mooi. En ze zong van die melancholieke en onzekere liedjes die je zo aanspreken als je zo oud bent. En die schreef ze ook nog eens een keer allemaal zelf. Ja, ik wou op Françoise Hardy heel graag lijken. Hoewel, ik weet niet of ik zo dicht bij Godfried Bolman zou zijn gaan staan als zij, die avond. Maar ja, ze was ver van huis, zullen we denken. En ze begreep natuurlijk ook helemaal niks van al die malle grapjes. Want ja, nou laten we eerlijk zijn. Jonge jonge, naar het Frans vertalen met garçon, garçon. Dat is toch een soort grap waar iedere Nederlandse cabaretier zich voor zou schamen. Nou, bijna iedere. Dames en heren, nu komt er iets moeilijks. Want nu moet ik in het Frans spreken en dat... Nou ja, dat kunnen we ook niet zo goed hoor. Maar je moet eens opletten hoe ik me daar doorheen sla. Françoise Hardy. Hardy. Je mag de H niet uitspreken. Oppa. Françoise Hardy. Ik raak helemaal in verwarring. Mijn vader zei altijd, je mag er wel naar kijken.
ne peux pas traduire ça, non. Quelle beauté, quelle beauté. Tiens, rien, rien. Oh, pardon, garçon, garçon, garçon. Mademoiselle, vous parlez hollandais? Non, pas du tout. Pas du tout? Non. Si, ben, c'est quand tout, oui. Mademoiselle, vous êtes très belle. Non, pas du tout. Pas du tout, oui, oui. Est-ce que vous connaissez la conte La Belle et la Bête? Oui? Voilà, nous deux. Zo'n afloop loten wie het is. Françoise Hardy, eh bien, tout le monde vous connaît. Se demander pour le chemin connu. Hardy, c'est un nom curieux, n'est-ce pas? On ne prononce pas le H en français. On dit Hardy, hein? Non. Nous autres Hollandais, nous le peuvent très bien. Nous disons Hardy. Essayez donc. Hardy. Voilà. Elle parle l'hollandais couramment. Mademoiselle, vous habitez à Paris? Oui. Oui, oui. Moi, j'habite à Harlem. Paris est aussi une très belle ville. Ce n'est pas Harlem, naturellement. Mais quand même, Paris est un village de quelque importance. Hein. On m'a dit que vous êtes venu cet après-midi d'Espagne. Oui. Oh là là. Merci beaucoup d'avoir voyagé de si loin. Vous avez chanté en Espagne. Est-ce que vous avez vu Saint-Nicolas? Vous ne l'avez pas rencontré? Non, je crois pas. Non, je crois pas. C'est curieux. Mais quand même, mademoiselle Hardy, il existe. Vous êtes sûr aussi? Je pense, oui. Je pense. C'est dingue d'avoir cette Sinterklaas. Quel âge avez-vous? 19 ans. 19 ans, 7 ans. 7 ans. Ik vind het zo verrukkelijk, een Frans meisje dat nog twijfelt of Sinterklaas er is. Het is moderne jeugd, hè? Alors, je veux vous confier quelque chose. Il n'existe pas, c'est une fable, un conte de fées, une blague. Moi, je suis Saint-Nicolas parce que je veux vous offrir quelque chose, un cadeau, un prix, enfin, un édition. Un moment. Ah, goed, hè? Et pourquoi, mademoiselle? Parce que vous êtes l'idole des jeunes gens en France? Non, ça ne me regarde pas. Mais c'est parce que vous avez eu le courage de ne pas imiter les Américains dans votre genre. Vous avez gardé un style personnel. Vous écrivez vos textes vous-même. Vous composez vos mélodies. Enfin, vous êtes une artiste créative. C'est rare. Et c'est pour tout cela que j'ai l'honneur de vous offrir notre hommage sincère. Merci beaucoup. Voici maintenant une chanson qui s'appelle « Tous les garçons et les filles ». Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans la rue de par deux. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est.
peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Bomans nou die avond een beetje beneveld was of niet, en insiders beweren dat dat absoluut niet het geval was, feit is dat hij bij Marlene Dietrich toch bijna uitgleed. En hij begaf zich natuurlijk ook wel op glad ijs, hoor, toen hij begon over Duitsland en de Duitse taal en over Dietrichs afkomst en over de oorlog die toen nog niet zo ver achter ons lag als nu, moet u rekenen. En dan moet u eens letten op Marlene Dietrich tijdens die toespraak van Bomans. Je ziet er echt van een licht wantrouwen glijden in ongeloof, en tenslotte verstart ze helemaal in een, ja, totale kilte. En dat gebeurt allemaal zonder dat ze een spier van haar gezicht vertrekt. Het is echt fascinerend om naar te kijken. En gelukkig breidde Bomans er nog wel een punt aan op een briljante manier. En die wist ook nog wel een glimlachje tenslotte op het gezicht van Dietrich te toveren. En de bloemen die waren natuurlijk voor haar. Haar optreden sloot dat Grand Gala af. Ook dit programma. Volgende week zit hier John Krijkamp. Tot ziens. Dames en heren, ik weet niet of er mannen in de zaal zijn die zich kunnen verplaatsen in mijn situatie. Ik vind het eigenlijk zo verkeerd dat ik Marlene Dietrich vraag hier te komen. Ik doe dat nog niet, hoor. Maar ik vind dat eigenlijk een beetje onbeleefd. Weet u wel? Zo'n vrouw, daar hoor je naartoe te gaan. Ik weet dat ze nu in het half duister achter de coulissen staat en ik had zo graag die Edison alleen aan haar. Ik vind het natuurlijk leuk dat u er bent, maar ik. Maar voordat ze verschijnt, wil ik iets vertellen. Wat geen anekdote is, wat werkelijk gebeurd is. Ik zat dus in de bioscoop en daar werd een film van Marlene Dietrich vertoond. En ik genoot natuurlijk. En naast mij zat een heel oud mannetje. Je zat ook te zuchten van verrukking. En opeens stootte die man me aan in het donker. Dat is werkelijk gebeurd. En die zei toen uit de grond van zijn hart: had mijn vrouw mij één zo'n been. Dames en heren, dat vind ik daar zo verschrikkelijk aardig. Ook zo bescheiden, niet alles ineens willen hebben. Maar gedeeltelijk. Het was, tactisch was het niet. Zijn eigen vrouw zat naast hem.
In de pauze ging het licht aan. Ik heb toen nog even gekeken. En ik zag er ook geen been in. Ja, dames en heren, als je Marlene Dietrich ziet, dan is het toch voor iedereen mij behelpen geblazen, niet meer. We zijn natuurlijk allemaal heel tevreden. Wat zullen we nou beleven? Maar als je zo'n vrouw op het scherm ziet, dan denk je onwillekeurig, laten we toch tevreden blijven. Maar dames en heren, nu moet ik de stoute schoenen aantrekken. Zij spreekt 7 talen, waaronder Japans. Dat is mijn sterke taal. Maar ik ben bang dat u dat niet volgen kunt. Ik kan ook Duits spreken. Ze spreekt ongelooflijk veel talen. En ik dacht mij Engels te kiezen. May I ask now, Marlene Dietrich, to give us the everlasting joy of her brilliant and dazzling appearance. I'm not one of those who detest the German language just because the Germans did not behave very well during the last war. I think this is a childish attitude and a narrow point of view. It's a beautiful language in spite of all that has happened. And you have proved that in your early songs. And moreover, it is your native tongue. The most important argument, of course, is that it is the language of Scheveningen. But I'm told that it is perhaps a better policy to speak to you in English. The language that is like an eel slipping out of your hand, according to Mr. William Cann. Because you have got the American nationality and because it was in that language that you have sung to the Allied forces during the war. A great performance. And I should like to add that for such a frail and delicate woman, it was an act of bravery and perseverance. Day after day and night after night, in the most unfavorable circumstances, you have given millions of soldiers who were to become our liberators your help and sustainment and the secret of your charm. You are not only a great artist, you are a great woman. And when I offer you this little man, it is with the humble thought that you have thousands of those little statues in your rooms. But it is the only way in which we can express our gratitude and admiration. Therefore, I should like to be very short, because you don't need any praise at all. So let us end with the wish that you will give us a last song, closing this evening in the most impressive way that can be imagined. Well, I give you now my own little step. Flowers gone long time ago. Where have all the flowers gone?
Young girls pick them everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Where have all the young girls gone? Gone to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? Gone to soldier everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the soldiers gone? Long time passing. Where have all the soldiers gone? Long time ago. Where have all the soldiers gone? Gone to graveyards, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the graveyards gone? Long time passing. Where have all the graveyards gone? Long time ago. Where have all the graveyards gone? Gone to flower everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls pick them, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn?
Volgende week in Het Was Stil op Straat kijkt John Kruijkamp terug naar de legendarische AVRO-series. Met fragmenten van onder meer Poets, de Corrie Brokken Show en een paar apart. Het Was Stil op Straat, elke maandag 5 voor 8:30 bij de AVRO.